Zo loert het nieuwe nummer van oud-Paradiso-eigenaar Johnny de Vries uit Kalm. Rond Oorlierlien is het idee op een bijzondere wijze dat stoon kwam. Ik ben op vakantie met AGH, met een kameraad van mij in Albufeira. En daar was een straatmuzikant die daar bezig en die speelde daar alle jaren. Dat was altijd beer gezellig. En toen speelde er een nummer die wie net kon. En die hele strategie las, al je Engels en Schotten en hier en je bier met bier door de lucht, weet je wel. En wij konden het hele versken, dus we zien nog eens heen te zien. En toen hebben we wat omstanders vragen van waar is dit? En die hadden toen in mijn telefoon zetten en toen hebben we dat oordeels even beluisterd en toen was het prachtig mooi. En daar hebben we dus een eigen tekst op maken. Het originele nummer is vooral in het Verenigd Koninkrijk een grote hit. Johnny hoopt dat het nummer echt hier onslaat. In zijn oude vertrouwde kroeg wordt het nummer lanceren tijdens de CD-presentatie. Ik zou net bedenken kunnen dat ik dat ergens ook was horen zoeken. Nee, dat zou heel gek zijn, ja. Nog net een hielskoflin had de Vries zijn kroeg te keer opzet. De Paro had nou een nieuwe eigenaar. En als er het mist? Nee, ik mis het helemaal net. En als ik het wel mis, dan ga ik erheen. Maar ik kom hier zeg maar, nog steeds wel 4-5 keer in de week. Ik ga er wat meer rust. Ik in mijn hollen, zeg maar. En wat meer vrije tijd. Ik kan wat meer mijn kameraden omgaan. Wat meer tijd voor de dochter en zo. En, alle jongens die komen te jong, ben eigenlijk al je kameraad van mij. We zitten in een soort van groepsapp. We hebben wat klusjes tascoen. En als er dan 250 of 300 of 400 komen, dat maakt het net zoveel uit. Het gaat erom gezelligheid. Maar dat komt zeker goed. Tot ziens, adieu!